in de naam des Heeren, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt en eeuwig leeft, en nooit laat varen de werken zijner handen. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader, door Jezus Christus de Heere, in de gemeenschap des Heiligen Geestes. Amen. Gemeente, laten we met elkaar zingen uit Psalm 119 en daarvan vers 33. Wij noemden nu Psalm 119 vers 33. Gij hebt veel goeds bij uw knecht gedaan, hem naar uw woord verder uit al zijn noden. Leer mij, o Heer, een goede zin verstaan, en wetenschap der dwazen waan ontvloden. Wijs gij mijzelf de weg der waarheid aan, waarin ik heb geloofd in uw geboden. Het 33e vers van Psalm 119. Een psalm van David. Loof den Heere mijn ziel, en al wat binnenin mij is, zijn heilige naam. Loof den Heere mijn ziel,
en vergeet geen van zijn weldaden, die al uw ongerechtigheid vergeeft, die al uw krankheden geneest, die uw leven verlost van het verderf, die u kroont met goede tierenheid en barmhartigheden, die uw mond verzadigt met het goede, uw jeugd vernieuwt als eens arends. De Heere doet gerechtigheid en gerichten, al degenen die onderdrukt worden. Hij heeft Mozes zijn wegen bekend gemaakt, de kinderen Israëls zijn daden. Barmhartig en genadig is de Heere, langmoedig en groot van goede tierenheid. Hij zal niet altoos twisten, noch eeuwiglijk de toorn behouden. Hij doet ons niet naar onze zonden en vergeldt ons niet naar onze ongerechtigheden. Want zo hoog de hemel is boven de aarde, is zijn goede tierenheid geweldig over degenen die hem vrezen. Zo ver het oosten is van het westen, zo ver doet hij onze overtredingen van ons. Gelijk zich een vader ontfermt over de kinderen, ontfermt zich de Heere over degenen die hem vrezen. Want hij weet wat maaksel wij zijn, gedachtig zijnde dat we stof zijn. De dagen des mensen zijn als het gras, gelijk een bloem des velds, alzo bloeit hij. Als de wind daarover gegaan is, zo is zij niet meer, en haar plaats kent haar niet meer. Maar de goede tierenheid des Heeren is van eeuwigheid en tot eeuwigheid over degenen die hem vrezen, en zijn gerechtigheid aan kinderen, aan degenen die zijn verbond houden en die aan zijn bevelen denken om niet te doen. De Heere heeft zijn troon in de hemelen bevestigd en zijn koninkrijk heerst over alles. Loof ten Heere zijn engelen, gij krachtige helden die zijn woord doet, gehoorzamende de stem zijns woords. Loof den Heere, al zijn heerscharen, gij dienaars die zijn welbehagen doet. Loof den Heere, al zijn werken, aan alle plaatsen zijn heerschappij. Loof den Heere, mijn ziel.
gemeente, nu wij vanavond op de laatste dag van dit jaar voor u mogen staan, op de laatste dag van een veelbewogen jaar, en tegelijk voor de eerste maal, nadat er zoveel is gebeurd, nu is het eerste wat ik vanavond wil zeggen: Gode alleen de eer en Gode alleen de dank. Niet omdat de weg zo gemakkelijk was, niet omdat het een weg was naar eigen vlees en bloed, maar omdat het een weg was waarin God zichzelf heeft verheerlijkt. En als God zichzelf gaat verheerlijken in een diepe weg, dan is er niets anders meer wat er overblijft dan Gode de eer. Want daarvan is niets van onszelf bij. Wat zouden we te zeggen gehad hebben, geliefden, als we deze weg hadden moeten doormaken, zelfs tot aan de rand van de dood, in de toorn Gods, of in de verlating Gods? Wat zouden we dan te zeggen hebben? Niets dan dat God rechtvaardig was. Dat dit is het grote wonder, waarvan ik nu staan mag als een toonbeeld van dat wonder. Dat God het doet om zichzelf, en dat hij het alleen kan doen in de dierbare borg Christus, de zaligmaker. Het is onuitsprekelijk, geliefden, om zulk een zielsbemoeienis te verklaren wat het is, om het te mogen weten dat er een overnemende hoge priester is, die leeft om voor zijn volk te bidden. Een levende hoge priester en een overnemende hoge priester. Dat wil zeggen dat de zonde valt op zijn rekening. Al de zonde, al de schuld, en die is groot. Daarom zeg ik, is er niets van ons bij. Wie tot die koning komt, die is klein geworden. Die is verloren geworden in zichzelf. Anders zou genade geen genade zijn. Maar wie van die koning vandaan komt, met zulke weldaad, dat hij zijn borgtocht gaat tonen en wegschenken, zodat de zonde en de dood geen kwaad kan doen, die is zo mogelijk nog kleiner geworden. Dat is de grootste weldaad, geliefd.
als de Heer zijn grote naam in Christus gaat verheerlijken in ons leven. Al is het dan ook in een diepe weg. Maar nu is er vanavond ook nog een toegift bij deze weldaad. Zo zal ik dat willen noemen. Namelijk deze toegift, dat ik vanavond nog voor u mag staan. En dat we met elkaar nog zijn mogen in het land der levenden. En dat we nog bij elkaar mogen zijn. Dat is boven mijn eigen verwachting. En wat dat inhoudt, daar gaan we niet verder op in. Want we willen vanavond niet op het gemoed werken. Ik ben bang dat we dan eindigen in ons eigen gemoed. Maar geliefden, wat een wonder om weer bij elkaar te zijn. Uw meeleven was voor ons ontroerend. Uw liefde was groot. Uw gebed was veel. En van menselijke zijde bezien zou ik vanavond kunnen zeggen: zeer hartelijk dank voor uw meeleven, voor uw liefde en vooral voor uw gebed. Want we hebben ons gedragen gevoeld. Maar gemeente, ik ga u vanavond toch niet bedanken. Want dan zouden we hierin eindigen dat we elkaar zouden bedanken. En we houden het erop waarmee we begonnen zijn. Gode, alleen de eer. Gode, alleen de dank. Maar dan is ook dat meeleven en dat gebed, dat we met elkaar gevonden hebben, dan is dat ook een gave van God. En dan mogen we dat ook zo zien, als voortvloeiende uit de enige verdienste van de voorbiddende hoge priester. Om ook daarin, in hem en in hem alleen te eindigen. Toen die geraakte genezen was door Christus, toen is hij ook niet geëindigd in de vrienden die hem gedragen hebben. Maar ze zijn samen geëindigd in de Heer. En dat wij dat vanavond ook doen mogen. Samen in de Heere eindigen. Voor dat voorrecht. Dat de Heere tot nog toe de gebeden verhoord heeft. Dat het nog weer voor u mag staan. Om zijn woord te bedienen. Naar de lust van mijn hart. Want geliefden, we zijn meer dan ooit aan elkaar verbonden geworden in deze tijd. Maar u begrijpt het ook in het huwelijk en ook in de familie. Al zouden we door genade mogen weten dat er genade in ons leven gevallen is. Al zouden we in de bediening van die Christus kunnen sterven.
Want geliefden, zo is het. Dan kan de dood geen kwaad meer doen. Nochtans hebben we ook gevoeld dat de dood is een afscheid. En ik zou dat afscheid een scheur willen noemen. Een scheur die zoveel pijn doet, dat we ons van elkander niet los kunnen maken, tenzij dat God zelf losmaakt. En nu we spreken over dat afscheid, u herinnert ook dat we dit jaar 6 maal aan het graf gestaan hebben van vele geliefde familieleden. Er zijn in ons midden weduwen die het jaar begonnen zijn toen ze nog een man hadden. Er zijn in ons midden kinderen die het jaar begonnen zijn toen ze nog een vader hadden. Er zijn in ons midden mannen die veel verloren hebben. En ziet, geliefden, nog meer zorgen in het midden van onze gemeente. Want er zijn er ook die het volgend jaar, als ze de dag van morgen beleven mogen, met zorg en met donkerheid tegemoet zien. We weten niet wat het volgende jaar zal brengen. Dat behoeft eigenlijk ook niet, geliefden. Maar laten we trachten om met elkaar het woord van God open te slaan. En dan geven de Heere dat we in dat woord onszelf mogen vinden. Als we vanavond zullen stilstaan bij wat u beschreven vindt in Psalm 56 en daarvan vers 9. Psalm 56 vers 9. Gij hebt mijn omzwerven geteld, met mijn tranen in een fles, zijn ze niet in uw register. En dan geeft de Heere dat we vanavond in dat woord al onze droefheid en al onze blijdschap mogen vinden tot verheerlijking van zijn grote naam. Voordat we dit overdenken, willen we eerst ten Heere zijn onmisbare zegen vragen. Heere, zoudt gij ons willen vervullen met ootmoedige dankbaarheid, nu wij vanavond bij elkander gekomen zijn op de laatste dag van dit jaar. Want er is niemand onder ons die zal kunnen zeggen dat er over u te klagen valt, Heere. Als het te klagen valt, dan is dat alleen over onszelf. En Heere, zoudt gij dan de ware dankbaarheid willen geven in onze harten, dat gij het vergunt om in deze laatste dag van het jaar voor de eerste maal weer bij elkander zijn mogen onder de bediening van uw woord. Want Heere, ge weet het,
Dat is een voorrecht dat wij niet meer verwacht hadden. Maar dat gij ook na de tijd tot nog toe een God zijt geweest, die dat gedaan heeft. Dat is alleen, Heer, om het welbehagen. Dat is ten slotte niet om de gebeelde waardigheid van de gebeden. En nog minder om de waardigheid van hem, die in de gebeden zo gedacht werd. Maar dat is ten slotte alleen voortvloeiende uit u, o Heere. En dat gij het zo hebt willen maken, dat het bittere nog zoet werd. En dat het ongeluk nog een geluk werd. En dat er nog blijdschap was te midden in de droefheid. En dat uw lieve gunst er nog in meekwam. En dat gij uw vriendelijk aangezicht niet hebt verborgen. Dat is ook niet onverdienst. Maar dat is louter en alleen voortvloeiende uit u, o dierbare Christus, die de stof van vreugde zijn voor een alles verloren hebbend zondaar. Uit u, o grote Christus, die het licht zijt in de duisternis, die het brood zijt voor de hongerigen, de rust voor de vermoeiden en de verzoening voor degene die met u, o Vader, in oorlog staan. Heere, dat is niet om uit te spreken. En dat is de grootste weldaad die we ontvangen kunnen van u. Als het met u goed is, dan wordt het ook waar wat we vanavond met elkander willen overdenken. Gij hebt de omzwervingen verteld. Zoudt gij dat woord willen zegenen, Heere? Zoudt ge er uw geest aan willen paren, opdat dat woord verstaan mag worden, opdat dat woord nog een troost mag zijn voor arme zwervers aan deze zijde van het graf. Want uw naam wordt er toch in verheerlijkt, Heer, als we leren leunen en steunen op u. En uw naam wordt er toch in groot gemaakt, als we van u mogen verwachten, omdat er van ons niet meer te verwachten is. Want nu ligt er een jaar achter ons, Heere, wat ons zelf betreft, vol van zonde, vol van moeite en ook vol van schuld. En dan zijn er ook in onze gemeente geweten die zwaar getroffen zijn in dit jaar door de moeite des levens, die bij de geopende groeven gestaan hebben, die het allerliefste wat ze op aarde hadden, moesten missen. En wat die ledige plaats, Heere, die kan niet meer vervuld worden. Maar, o God, mocht gij zelf dan die ledige plaatsen
is vervullen met uzelf, opdat ze in alle gemis toch maar één gemis kennen zullen. En dat is het gemis aan u van nature. En opdat ze in alle droefheid toch maar één droefheid zullen kennen. De droefheid naar u. Want die tranen zult ge toch drogen, Heer. Omdat ge ze zelf in uw fles bewaard hebt. Gedenk ze dan. En geef ze dan nog eens een troost. Die er onder de zon niet te krijgen is. Maar alleen bij u. O bron van troost en licht. Want dat zijt ge, Heere, voor degenen die geen licht hebben. Die geen troost hebben. Dat zijt ge voor arme verloren zondaren. En dat wilt ge nog zijn. O Heere, dan is het nog genade. En dat is toch de rijkdom van de genade. Dat het genade is. Zodat er niets van ons bij behoeft. Maar dat het alles van u is. Heere, doe het uw volk ook beleven meer en meer. Dat ze tenslotte gedragen zijn. Dat ze verdragen zijn ook in dit afgelopen jaar. Om in u te eindigen. En in u alleen. Heere, we bidden ook. Voor degene die in het ziekenhuis ligt. Wat de wegen zijn dat, Heere. Ze hadden het zo graag anders gedaan. En er zijn zoveel wegen waarvan we zeggen. Dat hadden wij anders gedaan. Maar wil ze maar bewaren. Voor beter weten. Wil ze bewaren, Heere, voor opstand. Wil ze bewaren voor moedeloosheid. En geef ze nog eens in u te zien. Wat gij zijt. Een God die het doet uit recht. Want we hebben geen rechten. Al zou ge zo een diepe weg met ons gaan. Dat ons in de verlorenheid zou werpen. Maar aan de andere zijde, door Christus, een God die nog troosten wil, de troosteloze. Maak het bittere nog eens zoet, Heere, in uw lieve Zoon, voor degene die daar liggen. En ook voor degenen die het moeilijk hebben. Want er zijn er ook die donkere wegen tegemoet zien. Ook onze broeder de Vries, Heere, die naar het ziekenhuis gebracht zal worden. Kon het nog eens meevallen voor de tijd, Heere. Als het in uw raad bestaan kon, mocht gij hem nog voor zijn vrouw willen bewaren. Maar bovenal, o God, wil gij uzelf aan zijn ziel openbaren, als een arme ziel, en geef hem zo uw kracht en uw sterkte. We willen ook uw grote naam erkennen. Dat er een jonge man in ons midden zijn mag voor het eerst, Heere. Voor wie het ook een wonder is dat hij er nog zijn mag. Voor wie het ook een wonder is, Heere. Want hij was zo dicht bij de dood. Leer hem in het jonge leven
een vreemdeling op aarde te worden. Wil zich aan zijn hart zo heiligen, dat hij u erin over mag houden. Wat zal hij dan gelukkig zijn met dat ongeluk. Heere, dat zijn wegen altijd heil. En dat hebt ge nooit anders met ons, ieder persoonlijk bedoeld, dan dat we onder u gebroken zouden worden. Dan hebt ge nooit geslagen om te slaan, niet één slag, maar om naar u toe te slaan. O, geef ons dat te staan, ook in deze avond, uit loutere genade om Christus wil alleen. Amen. Zingen we nu gemeente Psalm 56 en daarvan het 5e en het 6e vers. Psalm 56, niet het 5e en het 6e, maar het 4e en het 5e. Vers 4, gij weet, o God, hoe ik zwerven moet op aard. Mijn tranen hebt geen uw fles vergaard. En vers 5, ik bloem in God. Ik prijs het onfeilbaar woord, ik heb het zelf uit zijn mond gehoord. Dat is het 4e en het 5e vers van Psalm 56. Terwijl u de gelegenheid ontvangt tot de dienst der offeranden, om uw gaven af te zonderen voor de dienst des Heeren, ook uit dankbaarheid voor alles wat de Heere u geschonken heeft in dit afgelopen jaar 1963.
gij hebt mijn omzwervingen verteld. Met mijn tranen in uw fles zijn ze niet in uw register. Daarbij staan we stil bij een terugblik van David in het strijdperk van dit leven. Een terugblik van David in het strijdperk van dit leven. En dat spreekt ten eerste van omzwervingen die geteld zijn. En ten tweede van tranen die bewaard zijn. Gemeente, de psalmdichter spreekt hier van omzwervingen. En het zijn dan eigenlijk ook niet meer dan omzwervingen voor hem geweest, tot op de dag dat hij dat zeide. Want hij heeft veel moeten zwerven onder de vervolgingen van Saul. En nu verkeert hij in het land der Filistijnen. En daarom ontbreekt het hem ook niet aan zijn achtervolgers. Omzwervingen, zwerftochten, dat zijn het. En meer niet. En al is het dan bij ons onder andere omstandigheden geliefden, het is toch in uw en mijn leven ook niet anders dan dat het maar omzwervingen geweest zijn in het jaar dat achter ons ligt. We hebben geen thuis gehad, maar we hebben maar zo een beetje gezworven, niet wetende waar we komen zouden en waarheen we terecht zouden komen. Dat zijn het aan deze zijde van het graf zwerftochten, want de rust wordt hier niet gevonden. We hadden immers evengoed in dit afgelopen jaar weggenomen kunnen worden. Waarom niet? Toch zeker evengoed als een ander. Och, hier is het land der rust niet. Het is maar een einde van een zwerftocht. Dat jaar 1963. En dat komt, geliefden, omdat we de rust verspeeld hebben. Omdat we de rust in God verloren hebben. We zullen op deze aarde de waarachtige rust buiten God nooit vinden. Gij hebt mijn omzwervingen geteld, zegt David. En in de grondtekst lees ik hetzelfde woord bij Kaïn. Als er van Kaïn staat dat hij dolende was op deze aarde. Hier heb je nu twee zwervers, Kaïn en David. Van beiden staat er hetzelfde woord. Maar wat een groot verschil. David mag zeggen van die omzwervingen dat ze geteld zijn. Gij hebt mijn omzwervingen geteld.
wat dat zeggen wil, gemeente? Dat geteld, dat wil zeggen dat al de wegen uitgedacht zijn in de hemel door hem die zich nooit vergist en die het alleen weet wat er goed voor zijn kind is, ook in de tegenspoed. Weet u wat dat zeggen wil? Dat de omzwervingen geteld zijn, dat het er niet te veel zijn, dat ze gewogen zijn in de weegschaal God, en dat God de zuchten weegt op het vaderhart, en dat hij de tranen telt, dat hij de omzwervingen zo weegt dat ze dragen kunnen die ze ontvangen, dat God wel kastijdt, maar dat hij niet straft naar de zonde. Hij heeft een omzwervingen geteld. Wat dat zeggen wil, geteld, dat wil zeggen dat de omzwervingen bij God bekend zijn. Dat wil dus zeggen dat die zwervers door God gekend zijn. Dat het bij God zo meevalt in dat zwerven. Mijn omzwervingen geteld, zegt David. Wat dat zeggen wil, dat hij boven de vijanden uit mocht komen. Want hij spreekt in deze psalm van vijanden die hem willen opslokken, zegt hij. Het is geen kleinigheid. Ze hadden dorst in David. Ze hadden zin in David. Ze genoten van zijn benauwdheid en ze zeiden, zie je wel, dat de Heer niet met hem is? Zie je wel dat het niet goed gaat? Maar David zegt, Heer, we hebben omzwervingen. Dat wil zeggen, hij heeft iets boven de vijanden uit. Als de omzwervingen van God geteld zijn, gemeente. Oh ja, dan zijn er de vijanden. De meeste vijanden van binnen. Dan zeggen ze van binnen, waar is nu uw God? Dan komt de bestrijding. Oh, ontzettend benauwd kan dat zijn. Maar ze zijn toch niet te veel als ze bij God geteld zijn. Want dat wil zeggen dat de armen van de duivel dan nog te kort zijn. Dat de duisternis er niet bij kan. Dat de Satan zijn prooi moet loslaten. Omdat het valt naar God toe. Geteld. Dat wil zeggen, dan is het niet te veel. Maar geliefden, dan is het ook niet te weinig. Want ach, als wij in onze omzwervingen komen, als de klappen vallen in ons leven, dan tellen we ook. En dan zijn we al gauw uitgeteld. En dan zeggen we al gauw, Heere, nu is het genoeg.
Heer, ik kan er niets meer bij. Maar liefde, als God de omzwervingen telt, dan luistert die God niet naar de stem van het vlees. Want diezelfde God weet het beter, hoeveel dat het er zijn moeten, dan dat wij dat zelf weten. We tellen al gauw aan het einde. En dan kan het zijn dat het telkens maar tegenvalt. Iedere week maar donkerder berichten. Iedere week erger. En toch, het is toch nooit te erg als ze bij God verteld zijn. Hij heeft me omzwervingen verteld. Hoe wist David dat dan, geliefden? Want je kunt dat toch niet zomaar niet zeggen. Je moet dat toch weten. Je moet dat toch persoonlijk weten. Dat het alles ligt in de handen Gods. En dat het alles ligt in zijn gunst. Wel nu, hij heeft er een antwoord op. Want hij zegt, ik heb het zelf uit zijn mond gehoord. Kijk, dat is het nu, dat persoonlijke. Dat hij het niet voor een ander wist. Maar dat hij persoonlijk voor zichzelf wist. In de dadelijkheid aan zijn ziel verklaart. Ik heb het zelf uit zijn mond gehoord. En dan, wat heeft David dan gehoord? Wat hij gehoord heeft, geliefden. Hij heeft het woord Gods gehoord. God heeft tot hem gesproken. God is zo vergekomen in zijn benauwdheid. Te midden van de vijanden. En toen waren de vijanden niet weg. En toen was de nood niet weg. En toen nam God de smart niet weg. Maar toen ging God spreken. En wat ging God dan spreken in het leven van David? Dit, zegt David, dit weet ik, dat God met mij is. En dat is alles, geliefd. In die getelde omzwervingen. Dit weet ik, dat God met mij is. Of je dan weet dat het naar je eigen vlees goed zal meevallen. Of je dan weet hoe het zal uitlopen, wel nee. Want dan brengt de Heer zijn volk niet altijd in de raadskamer om het nu eens op te lossen waarom God het zo doet en hoe ver dat het komen moet. Maar dan heb je persoonlijk aan God genoeg. Dit weet ik, dat God met mij is. Want gemeente, dat is het grote verschil. Zonder God of met God. Aan het einde van dit jaar moet het daarop wijzen. We staan hier aan het einde van de zwerftochten van 1963, gemeente. Met God. Of zonder God. En als het nu zonder God is. Oh, wat kan het dan benauwd worden? Wat kan het dan onuitsprekelijk onmogelijk worden? Zoals ik ook met David. Hij had veel beloften ontvangen.
Hij wist wie wat in het leven was geweest. Maar hij kon het er niet mee doen. En daarom moest de Heer bij vernieuwing komen in dat leven van David. Dat hij het weten mocht wie God was. Dit weet ik. Dat God met mij is. Geliefde, weet je wat dat eigenlijk zeggen wil? Dit weet ik. Dat God erbij is. En dat maakt de bittere zoet. Dat verzacht de pijn. Dat is de balsem voor de wonden. Dat God erbij is. Dat mag David weten. En dat mag het volk des Heeren van vandaag nog weten. Door het geloof. Als ze bij vernieuwing de bediening uit de hemel ontvangen. Als de deur van de hemel is opengegaan. Die deur die we zelf gesloten hebben door onze zonde. Als die door de genade in Christus opengaat voor een aan. Verloren zwerf. Dan is hem dat het grootste. En is hem dat alles. Dat God met mij is. David heeft het zelf uit zijn mond gehoord. En dan wordt het een geloof, geliefden, in wat God gezegd heeft. Dan wordt het niet een geloof in jezelf. Want als het daar nu op aankomt in die zwerftochten, wat geloof je van jezelf? Och, er zijn zoveel mensen die willen graag wat van zichzelf geloven. En dat kan de houvast niet geven. Het kan alleen in de levende verbinding met het woord Gods. Want de houvast ligt alleen in wat God gezegd heeft. En het geloof, dat is nu die verbinding tussen die zondaar en de Heer. Om te geloven op zijn woord. Het geloof dat niet twijfelen kan. Het geloof dat het leert. Het is niet mijn zaak, maar het is Gods zaak. Het geloof, het gaat om zijn naam. Het geloof dat nooit anders wil dan wat God wil. Het geloof dat vandaag liever met God wil sterven dan een lang leven te ontvangen in kracht en gezondheid zonder God. Het geloof dat de heilige wil Gods leert toestemmen als de beste. En dat het kruis niet afschudden wil, ook al zou het kunnen, want liever de donkere wegen met God dan God kwijtraken op een eigen weg. Gij hebt mijn omzwervingen verteld. Dan wordt het persoonlijk geliefd. Mijn omzwervingen. Niet van een ander. Niet van het volk. Maar van mij. O gemeente. Dan voelt ieder het zijne. En dan heeft ieder het zijne te dragen. En heeft de Heere nu ook onze omzwervingen verteld aan
aan het einde van dit jaar, mogen we dat nu ook zeggen? Hoe hebben we nu gedoopt? Hoe hebben we nu rondgezworven? Als Kain of als David? Och, zegt iemand, ik heb helemaal niet gezworven. Als ik eerlijk ben, dan heb ik me thuis gevoeld aan deze zijde op de aarde. Ik heb er mijn rust gevonden. Mijn rust zonder God. En ik heb er mijn thuis van gemaakt. O, geliefden, weet je dan niet hoe vergankelijk het leven is? Weet je dan niet hoe arm dat te zijn? Als uw wegen niet boven geteld zijn. Weet je dan niet hoe dodelijk ongelukkig dat te zijn? Als je niet kunt zeggen, dit weet ik, dat God met mij is. Want als God niet met ons is, dan hebben we God tegen. En God tegen, dat is alles tegen. Er kan veel pijn geleden worden. Er kunnen diepe wegen zijn en zware wegen. Maar de ergste pijn is deze. Wat dacht u, wat zou dat zijn? De ergste pijn in al die omzwervingen. Gemeente, dat is het vriendelijk aangezicht Gods te moeten missen. Dat is de ergste pijn. En als je die ergste pijn nog nooit hebt gevoeld, dan geeft de Heer dat je die nu voelen moet. Aan het einde van dit jaar, van ontzettend omzwervingen die niet geteld zijn en tranen die niet bewaard zijn. En dan zegt David ook, leg mijn tranen in uw fles. Want geliefden, bij al die omzwervingen gaat dat tranen kosten. Reken erop dat het niet meevalt als de Heer een weg gaat tegen het vlees heen. En laten we maar gerust zeggen dat de Heer niet onverschillig maakt tegenover het lijden. Want dan zouden we geen mens meer zijn. De Heer maakt niet onverschillig. Laat gerust de tranen vloeien in uw droefheid. Laat het gemis gerust gevoeld worden. En als je een doorn in het vlees hebt, laat de smart van de doorn gerust gevoeld worden. Want het kan toch ook zijn dat de Heer het zo heeft geteld, dat we ons leven lang met een doorn in het vlees moeten rondlopen. En dat we voor ons leven een herinnering meekrijgen om maar kort gehouden te worden aan deze zijde. Om maar kort gehouden te worden aan deze aarde. Want o geliefden, het leven is eigenlijk zo grof, zonder God. En de Heer moet wel eens veel doornen doen steken om aan hem te verbinden. Maar als het dan maar tranen zijn mogen, die in zijn fles bewaard wordt, zo kostbaar zijn de tranen in de ogen des Heeren van zijn volk. Want gemeente, die tranen worden bewaard in de fles, net zoals de dure wijn in flessen gedaan wordt, dat er geen druppel verloren gaat. Zo deed men de wijn in zakken en daarop spreekt nu de psalmdichter om die wijn goed te kunnen bewaren.
Gij hebt mijn omzwervingen geteld, maar zegt gij, Heer, leg mijn tranen ook in uw fles. Dat God persoonlijk met zijn kind handelt, liefde. Alsof de Heer maar één kind op aarde had, is dat niet een wonder? Dat de Heer de tranen bewaart, want die tranen, die zijn bij God als kostbaar parelen. Ze zullen eeuwigheidsvruchten voortbrengen. Welke tranen? Niet alle tranen, maar de tranen over de ziekte. Zijn dat de tranen over de rouw? Zijn dat de tranen over de moeite? Zijn dat de tranen over het kruis? Ja, zeker, gemeente. Maar bovenal de tranen over de oorzaak daarvan. Want dat zullen we moeten bewegen. De oorzaak van alle smacht en alle moeite, dat is de zonde. Want we hebben het in het jaar 1963 niet verder gebracht dan omzwervingen om onze eigen schuld. En dat wordt ook het wonder voor David. Want het strekte David niet tot zijn eer dat hij bij de Filistijnen was. Hij was van zijn plaats gelopen. Bij gebrek aan vertrouwen op de Heer. En als we omzwervingen hebben, geliefden, en die hebben we allen, dat hebben we nu gehoord, dan is de oorzaak hier bij u en bij mij, omdat we bij God van onze plaats zijn gelopen. En daarom geven de Heer dat dit onze tranen zijn mogen. Op de oudejaarsavond, dat we van onze plaats zijn gelopen. Dat we verloren paradijs achter ons hebben om eigen schuld. Dat we verloren mensen zijn, want dan worden het in hoofdzaak zielentranen. En dan zullen we niet in de eerste plaats klagen over onze weg, maar we zullen klagen over onszelf. O zalig die zo'n treuren, zij zullen getroost worden, want die tranen worden in Gods fles bewaard. Leg mijn tranen in uw fles, niet in mijn fles, dat staat er niet, maar in uw fles. Want als de tranen, gemeente, in onze fles moeten bewaard worden, dan staan er grote flessen in de kast met tranen van zelfmedelijden, van zelfhandhaving. En dat is tenslotte, zijn dat nog tranen dat we ons onrecht voelen aangedaan, als we eindigen in een lijdend ik. Oh, we hebben zoveel met onszelf te doen. Maar wanneer het zo wordt wat David zegt, leg mijn tranen in uw fles, dan houden we niet een lijdend ik over. Maar weet je wat we dan overhouden? In ons lijden, in onze zwerftochten, een lijdende borst. Een lijdende borst. En daarmee wil ik eindigen, gemeente, want het is mijn tijd. Een lijdende borst. Rust, de vermoeiden van kracht. Amen. O Heere, wij mochten in deze avond nog stilstaan bij uw dierbaar woord. En gij hebt ons nog willen betonen, Heere, wie gij zijt voor u. En laat het wezen tot ontdekking en ook tot verandering.
u, gij altijd. Wij zingen uit Psalm 87, het vierde vers. God zal hem zelf bevestigen en stralen, en op zijn onhoorbaarheid volgen strijden. En stellen als in Israël ingeleid, en doen de naam van Sion's kinderen dragen. Dat is het vierde vers gemeente, dan Psalm 87. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde Gods en de gemeenschap des Heiligen Geestes, zij met u allen. Amen.